Bergsma is de favoriet en maakt het dat ik wier. Als enige riet hij de 10 kilometer onder de 3 minuten. Maar een tijd van 12:54:82 wordt de Boaanster voor de tweede keer wereldkampioen. Ja, wereldtitel is gewoon heel speciaal. Het is, dat is hartstikke mooi. Het kan Bergsma net omwaaien. Debutant Erik-Jan Kooijman maakte indruk. Hij riet zo'n seconden harder als dat er eerder hier. En kwam op 3:02:57 uit de eindstreek. En daarmee zette hij Bergsma op scherp. Ja, ik moest er nog even werken. Erik-Jan Kooijman die rieden voor me en die zette een knappe tierdal. Dus, Schrok Stefan? Ja, dat hiek ik nog eens verwachten van hem. Bij de 3 kilometer van de vrouwen eindigde Irene Wust op de tweede plek. De Tsjechische Martina Sablikova wie Wust in een rechtstreeks duel te rapport. Laat duidelijk zijn dat ik hier vandaag voor een titel kom en niet voor een tweede plek. En als je dan tweede wordt, dan is dat in eerste instantie iets wat teleurstellend. Wust gaat er van het begin af vol in. Sablikova maakt het goed gebruik van haar chinstanden toch lang in de slipstream te rijden. Maar in de laatste ronde pakt Sablikova de vastsprong en finisht uiteindelijk 1 seconde eerder als Wust. Ik had net niet de benen om vanaf het begin af aan heel hard weg te gaan. En ik had ook niet de benen om iets terug te houden en daarna de aanvallen te proberen tot het einde te pareren. Dus ik heb gevochten voor wat ik waard was, zat vandaag gewoon niet meer in.